De militaire kapel heeft vandaag muziekinstrumenten ter waarde van 18.000 euro ontvangen van de Nederlandse militaire fanfare Bereden Wapens. De donatie is volgens kapitein Jody van Overbeek als teken van dankbaarheid voor de militaire samenwerking tussen Suriname en Nederland. De geste past in het kader van het Makandra-project. De kapitein meent dat muziek naties samenbrengt. De samenwerking is heel goed. Muziek verbroedert. Samen muziek maken is iets mooiste wat er is. En het mooiste vind ik dat wij komen hier om training te geven. Maar we leren ook heel veel van de Surinaamse militairen, de Surinaamse gemeenschap, de Surinaamse muzikanten. Dus het is een wisselwerking en dat is, het is een drumstel, compleet, vier pauken. Het zijn die hele grote soort trommels, ketels. Die zijn erg duur. Klokken, een buisklokkenspel, met allemaal van die staven. Het zijn heel zwaar, maar ook heel erg kostbaar. En wat oefenpads, zodat ze geluidloos kunnen oefenen op de trommels. Lessenaars, dat was het wel, geloof ik. Overbeek stelt dat de militaire fanfare meedoet met het Srividinsi-optreden. Mede-coördinator van het Makandra-project van Defensie, Brian Landveld, geeft aan dat het leger ingenomen is met de donatie. Een hele grote aanwinst, wie dat we als organisatie dit soort schenkingen heel goed kunnen gebruiken. U kent de financiële situatie in het land zelfs. En dat betekent als je daadwerkelijk een hulp kan krijgen van onze bevriende naties, is het altijd meegenomen. Kijk, het is heel goed gegaan. We zijn al geruime tijd met deze heer bezig. Het Makandra-project is ergens aangevangen bij de komst van de nieuwe regering, ergens in 2021. En vanaf dat moment zijn we met de mensen bezig, waarbij er dus een capaciteitsuitwisseling geschiet op verschillende niveaus. We zijn bezig met onze opleidingen, we zijn bezig met leiderschap en natuurlijk zijn we ook bezig met onze militaire muziek. En ze hebben ons al behoorlijk geholpen. Landveld zegt dat de Nederlandse delegatie heel opvallend zal zijn tijdens de parade défilé. Vanuit Surinaamse zijde is volgens hem alles in kannen en kruiken.